Ik ben treinspotter Rink, of Rink Vaatstra, mijn echte naam. En mijn hobby is treinspotten. Waarom vies de trein zo mooi? Nou, gewoon het geluid en het apparaat, dat het zo snel kan en zo hut. Nou ja, dat is gewoon geweldig. Nou, ik maak meestal video's. Plaats ik het op YouTube, eventueel nog wat editwerk. En dat maak ik dan, plak ik alles achter elkaar aan en dan haak ik een mooie video. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij een nieuwe video van Treinspottering. Vandaag zijn we in de buurt van Gastelte en Gieten, want hier is nog een speciaal restant van een oude NOLS-lijn die liep richting Stadskanaal vanaf Assen, als het goed is. En Rink, als er nou voor die video's in de trein meegost, wat doet dan precies? Nou, meestal een beetje naar boeten te veel meer. Van de omstandigheden werk, langs rijden en zo. En situaties, mooie landschappen. Maar dat is natuurlijk echt leuk om in de video's te stappen. En dat levert natuurlijk ook kieks, nou ja, ik het zo zeggen, views op. In YouTube-termen dan. En dat vind ik zeker mooi. Wist er nou ook heel vol over de trein? Eigenlijk zal ik gewoon te prutten. Want ik weet natuurlijk hele prutten. Dit is dus een hele snelle trein, heel nij. Deze keer aan ik mijn ERTMS rijden. Wij van al een paar stel testritten hadden, zo vier ik weet. Heeft ik een mooi t-shirt aan. Jazeker, dat is dat wie tijdens mijn stage. Ik ga een keer stage gaan bij Arriva. Voor een tijdje, voor squallen dan. Dus dat vond ik toen wel leuk. Dus mijn man had toen een speciale t-shirt besteld. Dus daar ben ik wel blij mee. Ja, want hoe groot is die leefde voor trein? Nou, eigenlijk wel 100%. Je hebt niks voor eigenlijk. Behalve familie dan, maar dat is wel heel belangrijk. Maar nee, trein, je hebt bijvoorbeeld voor alle dingen je hebt trein voor. Dus dat vind ik gewoon heel mooi om te zien. We zijn nog op mijn mooiste plekje in mijn huis, mijn treinzolder. En wat doen we? Nou, we komen hier een beetje rondje. Want ik denk van dat is wel even leuk om te laten zien. Maar natuurlijk gaan we correct in het grut zoeken, maar het is misschien ook wel even leuk om in het lied te zien natuurlijk. We wonen op de voel al om iets moois te zien, voorbij te zien razen door de rails voorbij. Dat is geweldig en het geloert al. Dat jouwt me gewoon piekenvel om mooiheid. Dus dat vind ik gewoon mooi. En daar maak ik gewoon net mee stappen. Ik al wat er gebeurt, ik blijf er mij terug in. En dat vind ik gewoon belangrijk dat het echt uit wordt. Want ik denk echt dat er misschien wel meerdere treinliefhebbers binnen. Maar dat ze het net al eerder waren. Bijvoorbeeld om groepsindruk van horen. En dat vind ik echt belangrijk om te laten weten dat als het een hobby has en dan was het gewoon graag uit, dan mag het echt gewoon laten doen. Want het is gewoon belangrijk dat dat echt gebeurt. En net als ik gewoon nog steeds met bluffs van, dan ben je er een beetje in geheim mee bezig. Nee, dan mag het gewoon uiten als het graag was uiten. En net denken wat oren vinden. Maar dat vind ik belangrijk. En dat is echt iedere de boodschap die ik kon horen jou. Zo, die zit er echt maar weer mooi op.